Een groot scheel tussen sport- en beroepsviskers wie altijd de snoekbeers. De sportviskers hadden ruchten om ze te vangen. Sportvisserij Friesland had daar een soort geld van betalen. Zo'n 2006 mag je ook beroepsviskers behind snoekbeers meenemen als bijvangst van de eelvisserij dat zij de ruchten op hebben. In het verleden wie er wel de wens van de beroepsviskers om meer bijvangstmogelijkheden te hebben. Nou, die claim die is van tafel hellen, om zo maar te zeggen, vrij in het begin al. En dat heb ik wat krijgen, maar dat het al beroepsviskers ik verminder is in de van de jaren. Er zijn 18 en er zijn nog 14. Nou, de beroepssector heb ik helder onjoend wat ze als toekomstperspectief zeggen van een eigen sector. Dat is nou ja, heel goed een 10, misschien 12 volwaardige bedrijven. Nou, dat jouwt ik in die zin wat rest onder het firmament van de sportviskers. De controles binnen stranger worden. Daardoor gaan beide partijen meer betrouwen dat Elsen niet in de regels houdt. Sportviskers mag je geen iel, karper en snoek meenemen en net meer als 2 snoekbeersen. Verder staat in het plan dat de sportvisserij spegelkarper uitzetten zal en de beroepsvisserij glas en poortiel.